Wat is dat? Dat is, dat is een potentievolle patat pinda met mayo. Ik denk wel dat we de volgende keer een serie in de zomer gaan opnemen. Yes, Kielse Wichten. Potverdikkie, de voorzitter is van start. Ik ga in deze serie op zoek naar de beste voorzitplekken uit de regio. We gaan onmiddellijk veel grenzen verleggen. We gaan naar Drenthe. Ja, dat was het eigenlijk wel. De rest is wel vrij in de buurt. We zijn vandaag meteen een thuiswedstrijd aan het spelen. Want we zijn in onze zaal, hometown. En hiernaast is het Praathoes. We gaan naar een schreeuw doen, hè? Even. Ah, het zijn echt geen teksten hoor, dat zijn geen teksten. Hey, hou eens even je kop dicht. Je moet hier op, man. Ja, ik moet eerst een intro op. Ik kreeg helemaal niet de kans om een intro niks op te nemen. Niks geen intro op, ik ga een bier zuipen. Zo eens kijken wat ze er hiervan kunnen. Oh. Zo, ik kan horen, zit hier die Praathoes, de gezelligheid volgens mij wel behoorlijk in. Ik heb nog geen pilsje hard vandaag, dus ik denk dat ik wel even ga proberen een eentje te scoren hier. Het klinkt alsof dat mogelijk is. Kiels, goedenavond! Bart van Dikkie. En dit is wel waar ik van kwam. Maar ik ben natuurlijk vooral benieuwd van hoe dit allemaal een beetje tot stand is gekomen hier. Want het is natuurlijk een groot gekhuis hier. En misschien moeten we daarin de aanstippen van het hele spul voor hebben. Ja, hier is wel een biertje, lekker. Cameraman moet rein. Oh, dit is lullig, maar wel waar. Hé, hey, je bent de aanstichter van dit hele spul. Ja, mag je maar. Vertel eens, hoe is er in godsnaam tot stand gekomen? We waren kampioen gewonnen, volgens mij. En toen zaten we hier met mijn team in elkaar. En toen zeiden we van, dit is een mooie groep. Dit is mooi gezellig. Laat een groep aan mij. Een groep WhatsApp groep. En mijn vader die heeft dit Praathoes noemd. Dus toen dachten we, nou, dan noemen we het Praathoes, de Praathoes groep. Maar toen was ik 14 en hij 14 ben, dan drink je, ja, ik weet niet hoe jullie dat dus doen, maar wie drink je nog geen bier als 14 bent? 14 niet. Nee, nee, nou 14,5. 14,5 wel. Nee. Ik had het vroeger al in de fles zitten, hè? Ja. Ja, ja. En mijn moeder in de borst. Het zit gewoon in de familie. Ja, mijn vader in de zak. Ik weet even niet waar ik hiermee moet. Dit dan weer! Is het elk weekend feest hier? Is het elk weekend raak? Nee. Je hebt een afspraak gemaakt. Je doet om de week hier om vrijdag doen een mooi feestje erom. Dat vind ik mijn pa en ma vindt het ook goed. Je hebt veel tegenslagen gehad. We hadden hier een hele mooie frituur, man. En dan moest nieuw verder. Had die vent blokjes. Had een matje dan. En toen een frituur bijna. Ik kan het ook niet. Alles stopt nu door. Heel frituur bijna klopt. Maar hoezo dan? Ja, dan stopt dat. Het wordt veel te heer. Nee, alles stopt nu door. Maar als je mij nou moet vertellen, het allergekste wat hier ooit gebeurd is. Oh, ik zou vertellen het allerdomste wat ik gedaan heb. Ja, dat was ik. Ja, maar dat is waarschijnlijk een hele waslijst. Dat is hier. Dan heb je dat raampje door. Ja, dat heb ik wel een beetje meer gekregen. Dat heb je gehoord, ja. Want we hebben ons in ons minder maar training zitten. En maar training die is waarvan een leuk visje om, maar er een paar bier op heeft. Dan is kijk, zoals je dat ziet, daar zit mooi glas. En daar zit een beetje tape in. Nou, dat zou ik wel vertellen. En toen was het 2 uur voor Heracles. En iedereen donderzellig. En wat doet mijn training? Die denkt even leuk. Trekt zijn broek uit. Nee, die trekt niet. Ja, dat moet niet, maar dat ziet dan niks. Maar die trekt zijn box. Nee, die trekt zijn box niet. Nee. Ja, nu wordt het heel raar verhaal hier. Wat. Hij werd zo hellig. Dat hij rondje door, dat kun je zien door. Met zijn tape, daar is tape bespeeld. Even gewoon doorslaan. Waarom doe je dat? Ja, kijk, weet je wat dit is? Zou ik echt een verhaal vertellen? Jij bent niet zo handig, hè? Nee, ik ben een beetje onhandig. Be afraid. Hi. Hi. Jij komt net aan, want jij bent helemaal nattig. Ik ben wat later, maar ik ben er toch. Ik ruik één. Ja, ik heb één mee. Wat is dat? Dat is voor u. Dat is een potentievolle patat pinda met mayo. Dat is wel lekker. Ja, mag ik de één? Heet waar maakt vandaag, of niet? Ja, Aldi. Elke keer, ja. Het is wel later gewoon, dat merk ik wel. Op vrijdag is het zo'n beetje 6, 7 uur. Dan word ik helemaal plat gebeld. Kan ik hier komen? Ja, kan ik, want vol druk. Kijk, ik een paar niet hem. Krijg ik praat van, moet niet hem. Dus het ging nog maar netjes. Ja, dat moet nog maar netjes gewoon, anders moet je je mond niet meer zitten. Oh, en het is hier warm. Maar wel, hier. Maar je moet wel zingen wanneer ik naar boven moet. Moet ik al? Oh! Ik ga niet meer. Oh ja! Ja. Mag je intappen? Ik weet niet hoe dat echt werkt. En anders zeg ik wel weer dat de druk niet goed is of zo. Ik ga hem altijd eerst even schoonmaken. Gadverdamme, een vieze dokker in de beling. Gadverdamme. Dan gaat hij schoon. Oei, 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 oei.
Hier wordt de bierenambulance echt ontzettend verdrietig van. Dat moet je goed doen. Hij is op. Ja, nou. Hij is net leeg. Het bier is op. Dit zijn wel minpuntjes. Het bier is op. Het bier is op. Ah, dat is ook een mooi verhaal. Oh, mag ik vertellen of... Hij had een bankje gevonden en deed hij achter op zijn fiets, een duct tape of weet ik wat, gestolen, vastknippen. En de hele weg zei hij, ready for take-off, ready for take-off. Hij dacht dat hij kon vliegen met die bank, achter op fiets. Ja, dat is wel logisch ook. Ja, ja, dat is wel logisch. Hij dacht gewoon dat hij kon vliegen. En toen ging hij springen en toen... Viel... Hij kon niet vliegen. Hij kon niet vliegen. Potverdikkie. Het is voor het eerst vanavond stil, dat is lekker. Zo'n potje darten of niet? Ja, ik kan maar even doen. Pas op, anders ga je door. Dat gaat hè. Helemaal nieuw, hè? Anders denk je dat ik heel slecht ben in dart, dat moet je niet hebben. Triple 20, twee keer! Zo, dat kan je niet, jongen! Daar kan ik niet ding op! Hartstikke. Hé, laten we de boel al een beetje heel! Die lamp is van mijn opa en oma. Ja, goed zo, ja, doe die lamp kapot! Wat het mooiste is hier... is dat we al aan het eind zijn gekomen van de aflevering van de voorzitter, maar niet voordat we hebben gekeken of het een sticker waard is vandaag. Als het spul allemaal een beetje voor elkaar is, dan heb ik een hier mooi wens sticker. En die sticker, dat is het keurmerk van potverdikkie, dit is the place to be, hier. Een soort van, hoe dat de ja, nee, maar precies. De keuken, nee, hoe dat de keuken. De kelder in de keuken, die is van... Het bier was koud, aanwezig. Dat op het einde op is, dat zie ik hem door mijn vingers. Hapjes was mijn tweede punt. Heb ik hem gemist. En nummer drie waren, zijn de ladies aanwezig. Ja. En ik heb wel wat vrolijk schoon siloop. Kels, ik heb hartstikke mooi aap gehad. Volgens mij aan jullie kop te zien is het ook wel redelijk gelukt. Maar hier staat mijn prachtige gezicht op. Het is de hier mooi wenssticker. Bie, het broodhoes in ons zal. Hij gaat op de deur. Ze hebben hem gewoon verdiend. Ondanks dat bier op hem maakt ook allemaal leuk. Hier mooi wensstikken, bier Prato's en wij zijn eigenlijk wel een beetje klaar hier voor vandaag, want alles brengt hier af binnen. Hier moet je zeker weer ben. Wij gaan denk ik nog een klein biertje drinken. Tot volgende week. Volgende week bied de voorzitter. Potverdikkie. Als dit geen feestvier meer is, dan weet ik het ook niet meer. Ik zal wel zeggen, we kunnen alleen in Twente, maar dat is absoluut niet waar.